Vandaag zijn we te gast bij Knutselclub Lin. Oet Lin, welkom bij mijn club. De Knutselclub Lin, wat doet je allemaal? Ja, wat doen we allemaal? Ja, we knutselen vooral. We maken verschillende dingen die de kinderen leuk vinden, die ze zelf ook vooral kunnen maken. Een stukje voorbereiding zit er wel in en dat doen dan met name de moeders. En nu is, je hebt wel heel veel knutselclubs en soms is het een beetje na schoolse opvang. Maar dit is een serieuze zaak, hè? Ja. Dit is een knutselclub, eigenlijk ja, van oudsher deden moeders dat al met kinderen. En ja, in het verleden wordt het elke week. Inmiddels is het dus een beetje een andere verdeling ook geworden. Is het per leerjaar, hè? Vanaf groep 3 tot en met groep 8. En welke leeftijdscategorie zitten we dan? Van 6 tot 12 ongeveer. Hè? En dan hebben ze groep 3 apart activiteiten, groep 4, groep 5, groep 6 en groep 7 en 8 hebben eigenlijk ja, ook weer activiteiten op hun beleving aangepast. En ja, die hebben dan eigenlijk meer avondactiviteiten. En het is ergens begonnen, hè, begrijp ik, vanuit de moeders zelf. In het verleden, ja, een aantal moeders nu zijn als kind ook naar de knutselclub geweest. Ja, die hebben dat in het verleden opgezet en ja, dat is eigenlijk ja, blijven bestaan. Dus een paar jaar ja, heeft het eigenlijk stilgelegen en een jaar of 10 geleden is het eigenlijk weer opnieuw opgestart, rond 2000, 2002. Ja, er wordt van alles geknutseld, daar gaan we straks nog kijken. Ja, ook een knutselclub Lin kan blijkbaar alleen bestaan als ook hulphubs, hè? Ja, ja dat is zo. En dus ook dat, ja, dat soms heel moeilijk is. Hè? Mensen hebben toch heel veel andere verplichtingen. Ja, wat dus ook betekent dat ze ja, vaak mensen niet aanwezig hebben. Of ja, dat het moeilijk is om moeders te vinden die willen helpen en kunnen helpen. En materialen natuurlijk, dat moet allemaal betaald worden. Wie doet je dat? Nou, er is kinder- en jeugd, ik ga even denken, kinder- en jeugdwerk. En dit wordt ook gesubsidieerd. Anders zou je het ook niet kennen. Anders zou het niet kennen, want het zou nog te duur zijn. Hè? Kijk, nu hebben ze ja, een budget per activiteit. En ja, dat budget kan ze gebruiken om materialen te kopen, om ja, een aantal dingen ja, voorwaarden te verzorgen om het inderdaad rond te krijgen. Ja. En de moeders of vaders, dat kan misschien ook die methelpen, moet die ook een beetje kunnen knutselen? Nou, ik vind dat we het niet te moeilijk maken. Dat best wel kind zonder enige ervaring. De ouders moeten het ook kennen. Ik denk als ze een voorbeeld zijn, dan kunnen ze al gauw iets proberen nooit te maken. Ik denk dat het niet zo moeilijk is. En je blijft doorgaan nog jaren met de Knutselclub Lin? Ja, als we genoeg animo hebben, kan dat. Hè? Kijk, ja, dat is vaak het probleem. Maar we gaan ervan uit dat we genoeg animo hebben dat we dat nog jaren doen. 2 penningmeesters hier aan tafel. Wim Bestik. Ja. En Dick. Jarno. Hoe moet je opletten? Op het geld. Wat kost dat? 1 euro. En moet iedereen dat betalen? Julia. En daar schrijft ook iemand het op? Ik moet het allemaal opschrijven? Ja. Wat schrijft ze op? Van de namen moet ik een kruisje zetten. En die wat ziek zijn, moet ik een streepje zetten. En dan hou je het gewoon zo bij. Dat zijn er 5, dan hoeven er maar 1 te betalen. Hoeveel moet er dan schrijven? Maar dat is ook lastig, hè? Een briefje van 5. Het kost 1 euro. 5 min 1. Is 4. Was er nog een? Nog een. Is 4 moeten we hebben. 2, 3 en 4. Waar kwam er nog? Nee, nog eentje.
vuur. Ja, goed geregeld. We gaan een haasje maken, maar we gaan ook een eentje maken, een keukentje. Je hebt allemaal alle broederpapier gekregen, daar staat het vuur getekend. Dat mogen we gaan uitknippen. En tijdens het uitknippen komen we vuur naar de tafel of uitleggen wat we allemaal moeten gaan doen. Dit is eigenlijk wel een vuurbeeld. Dus dat wil ik allemaal straks rijden om vuur te doen. Wat gaat je dadelijk doen? Iets knutselen. Maar wat ging je maken? Weet ze dat al? Ja, een haasje en een, hoe heet het? Een paashaas en een keukentje. Een paashaas en een keukentje. En wat nog meer? En voor de rest niks meer. En dan gaan we hem nog versieren. En dat allemaal. Nou, daar hebben ze ook een lepel in de hand. Waarvoor is de lepel? Waarvoor is de lepel? Voor de paashaas en de keuken op te maken. Wat is ze? Voor de paashaas en de keuken op te maken. Oh, dat gaat er bovenop. Ja, hier. Wie doet je dat dan? Met plaksel. En met uis. Wat vind je het leukste om te doen? Knutselen en tekenen. En doet je ook wel eens tekenen? Wat lief? Doet je ook wel eens tekenen? Nee, we gaan knutselen. Vandaag knutselen. Ja. Je wil al driftig geknutseld aan deze tafel. Wim bestik? Naomi. Naomi, ik ging je een paashaas maken, heb ik begrepen. Dat voorbeeld hebben we gezien. Hoe begint ze nu met? Met het oortje. En wat nog meer? En een boek. En een kop en het nog een oortje. En best al lang bij de knutselclub. Ja. Wat vindt ze daar leuk aan? Ook weer als iets te maken. En hoe best je goed in? En tekenen. Tekenen vindt ze het leukste? Ja. En wat geeft ze dan tekenen? Papa en mama soms en zo. En ikzelf. Je hebt ook met knutselen. Wie geeft dat? Ja, goed. Kijken we weer resultaten bij. En waarom doe je met knutselen? Omdat een van de eigen kinderen erbij is? Is er een kind van mij en dat vinden we wel heel leuk. Met die samen met die ouders en de kinderen erbij. Ja. Leuk om te doen. Leuk om te doen. Ja, de kinderen een beetje methelpen, dat is wel nodig. Wie geeft het? Ja, goed hè. Ja, het is leuk om te doen. Nou, ze weten wat ze moeten maken, maar wat is er nu belangrijk om als ooier te zeggen van nou, ik moet even helpen? Nou, sommige dingen zijn misschien nog te zeer gepril voor het pakken of uit te knippen of dan helpen we even. Op school krijgen ze het voorbeeld al te zien, dus ze weten hoe dat ze voorkomen. Ja. En kun je zelf goed knutselen? Nou, niet zo. Nee. Ja, kan ik goed knutselen, David, ja? Je moet het toch een beetje kunnen voordoen, hè? Ja, een beetje lukt altijd, hè. Ja. Je ziet ook als ouder erbij betrokken om te helpen. Ja. Ik vroeg net ook aan, moest ze dan goed kunnen knutselen? Is dat zo? Nee, het is gewoon niet het inzicht. Kindjes doen zelf het werk. En wat is, knutselen is natuurlijk leuk om te doen, maar wat vind je zelf het belangrijk dat een kind bij de knutselclub of bij een club is? Waarom is dat? Sociale contacten en toch wel het handigheid met de handjes. Vooral de kleinste, die vind je het erg interessant al. En is het dan ook zo dat ook met vriendjes en vriendinnetjes belangrijk? Ja, hij doet op sporten. Dat is de oudste dan, maar hij doet sporten en hij doet hier met knutselen. En ja, ik vind het fijn dat ze in de omgang met andere kindjes leren omgaan. En dat ze bezig zijn. Niet voor de televisie hangen, niet voor de computer hangen, gewoon bezig zijn. En ook goed om te oefenen, want ik zie hem nu eigenlijk bezig met heel fijn werk. Ja. Dat is ook wel een beetje winst, denk ik, of niet? Ja, het knutselt heel graag. Het knutselt toe is ook heel veel. En ik moet zeggen, de fijne motoriek wordt goed gestimuleerd op deze manier. Ja. En dicht dan, vindt ze het moeilijk om te maken? Nee, niet heel erg. Ik heb net gezien wie de roet zoog, maar het begint met een lepel, hè, een gewone lepel. En wat hebben ze nu gedaan?
Ik heb plakkertjes erop geplakt en een papier eraf gehad en toen heb ik het opgeplakt. Wat moet er nu nog gebeuren? Je moet nog de oren erop maken en nog dat soort dingen. En dan, als je wat gemaakt hebt, moet je dat met naar huis nemen? Ja. Ja? Bewaart ze toe alles? Ja. En wat vindt ze zelf het leukste om te doen, om te maken? Een paard. Heb ze zelf ook een paard? Nee, dat niet. Dat ze wel willen? Ja, dat wel, ja. Een echt paard? Ja. Twee knutselvoorbeelden heb je hier in een handje. Wat is het precies? Nou, het is een possa's en een eentje à la kuikentje. We proberen eigenlijk altijd themagericht een beetje het knutselen te doen. Ja. Dat is altijd wel leuk. Dan hebben ze ook makkelijk een idee wat ze mogen gaan knutselen met de kinderen. En de bedoeling is dat de hulpmoeders in groepjes het voorbereiden. Ja. En de ene spreekt het carnavalthema gaat meer aan en de andere zegt van nou dan doe ik het postthema wel. En zo proberen we elke keer toch gevarieerd te knutselen. Zo'n thema, dat is wel makkelijk, zegt ze zelf om inderdaad. Dan hebben ze nog een doel. Is dat voor de kinderen ook het meest duidelijke? Ja, want de kinderen wat komen knutselen, die vinden het ook wel leuk om naar dat thema heen te werken. Daar zijn ze op school mee bezig. Dus dan blijven ze toch ook met de knutselclub ook in dat thema hangen. En we zien nu ongeveer kinderen van, begrijp ik, variërend vanaf 6 jaar tot 10? Ja, de bedoeling is dat we per klas doen knutselen. En de hulpmama's hebben soms nog jonge broertjes, zusjes of oudere zusjes en broertjes. En die mogen metkomen, omdat we gewoon blij zijn met alle mama's wat komen helpen. Dus stiekem ook een beetje een hint voor alle mama's. Kom vrijwillig knutselen, ook de opa's en de oma's. Ja. We zijn heel blij met alle hulp wat komt. Dus ook kleine broertjes of grote zusjes en broertjes mogen metkomen om te helpen. Nou, het is echt wel mijn club, omdat mijn doelstelling is, doe het met, stank niet naar de kant te kijken. En metdoen kunt ze alleen als ze met een club of iets wat zich drijft om met te doen. Heb je ook altijd graag geknutseld? Ja, ik ben best wel creatief aangelegd, dat mag wel gezegd worden. Wat ligt jezelf het meeste qua knutselwerk? Nou, ik heb het kuikje gemaakt, want ik ben wel een bontje gekleurde immers. Dus ik heb voor de bontje versie gekozen. Ja. Ik zag net ook bij die kleinere kinderen, dat is echt heel klein dingen, daar leren de kinderen ook het van, neem ik aan? Ja, door te knutselen met diverse materialen werd hun motoriek ook gestimuleerd. Ook als het een keer wat moeilijker is. We proberen ook dusdanig te knutselen met verschillende typen materialen. Dus niet constant verven, niet constant plakken en knippen, maar gewoon het en van de technieken gebruiken. En kleine kinderen, kijk maar eens vaak wat ze zichzelf aandoen, is vaak bontje gekleurd. Ja. Dus zie je ook dat de kinderen de bontje kleuren wel aanspreekt. Geef ook vrolijkheid met. Kijk, en nu zie ik ook dat ze materiaal gebruiken wie wat is een beetje gevierlijk kan zijn. Let je er ook speciaal op? Ja, we proberen wel een beetje leeftijd gebonden gaat uit te zoeken. En mocht het zijn dat er iets bij zit, wie een scheer of een tang of een liempistool wat warm doet werden, dan werd dat door de hulpmama toch wel een beetje begeleid. Daarom zijn die mama's zo belangrijk dat ze aan een tafel met komen helpen. Nou, ik durf het bijna niet te vragen, maar ik zou zelf ook eens mogen proberen te knutselen. Ja, ik zou het heel leuk vinden als je er een keer met komt doen. Je mag ook aan een tafel nu erbij zitten. En ik zou zeggen, als leuk vrolijk een haasje of een kuikskoe, dan kom met doen. Ik ga het proberen. Blijf er stevig zitten. Als je zo allemaal geknipt. Oh ja, dat zijn je oren. En hier aan de binnenkant een beetje roze geknipt worden. En zijn oogjes moeten nog geplakt worden. Huppakee, nog een oog. Het ook. Ja. Dat is me hier niet van dicht, want het gaat. Muziek en Oh. U zag ze dan, hè? Oh, dat is het niet. Ja, kijk. Oh. Kijk, nou gaat het nu naar dit. Ja, het lusje. wat is het nu? Ja, dat is heel raar. Ja. Oh, goed. Dat ligt nergens op, hè?
Niet omlaag gezet. Hartstikke goed. Oh, Siki. Kijk, zo Zitten dan moet je op de buik, weet je wel, de kleur. Mag zelf kiezen. Ja.